Stil als ijs van Benny Haltrop. Stil als ijs. Wat nou? Mat ik mij zelfs moed inspreken? Op slagvleurig worden? Mat ik in een glimtje? Ze toch net zo heel wies? Ze, ik jou, het is tijd van een slokje. Stil als ijs wiest. Ijs dat er besletten bijlaait. Koud. Stief. Hut. Hoed van bevezen wetter. Betrouwberens achter het net. Oren hifje dij. Mijn modderkluten. Bakstenen. Het stampen van een klompen. Het uitschreeuwen van een wedstrijd. Lang omlet. Zijn eerste keer had nog altijd eerd van weerhalzerij. Daar verschoelest u die efter. Letter. Dat is net riedekoerst, om jem volk geen jild oer hier voor een goed paar redens. Maar geen ijs wie zonder hem. Geen wedstrijd zette uit een, als zien namen net op een list pronken. Mooie jongen op hege noren. En do, die jongens, al die oren op een ijsbaan. Uit een meterstreetje bij de reetriedespolka. Stroffel je oe squorren. Stutel je bij giesten ijsnocht langs. Stootskaven op slag van stikkende bonken. Het hier waai van een zwaktebad. En hij zocht het net hegerop. Vreu hals, wangen, moelen, die zere knibbels in mijn snieën. Voorbij die keer, wie ik je verjitten meer? Nee, ha ik daar rieden schoen. En die mooie ijsvriend, heb ik mijn jusjes kent. Ik weet van doe uit die verheljen, waar hier nog weet van die redens. En nou, dit hoes dat u het leert hing het van de oordenkens, had ze nies priesjoen. Slomjend in bedroegen vaseline en vermoedens van leervet. Maar ree om jitres uiteen te zetten. Mat ik mij zelfs nou moed inspreken? Opslagvleurig worden? Mat ik in een glimtje? Sisse, toch net zo heel wies? Sisse, ik jou, het is tijd voor een slokje? Joet net. Ik bevoel je dat ten eerste mooi. In het bestoorne nijs van de oude kranten. Maar eerst thuis, als de dagen loodleers worden en amper nog tijd hebben om deel te komen, dan ben ik ze onder. En skrassen zil ik, want dit ijs brekt.